Zaterdag vond de jaarlijkse clusterdag van de brandweer plaats. Ieder korps had in eigen dorp een fictief incident gecreëerd dat door de andere ploegen uit Cluster Venray opgepakt moest worden. En uit Cluster Venray bestaan de posten van Mook tot en met Zevenum. En dat zijn er 8. En alle 8 posten komen hier dus vandaag langs. We hebben dat echt jaarlijks terug laten komen, omdat we ook een stukje samenwerking met de ploegen onderling van de andere posten willen creëren. En zodoende is dat jaarlijks in september hebben we die dag organiseren we die dag. En wat nou als er iets echts gebeurt? De ploeg die daar op dat moment aanwezig is, die zal het incident afhandelen. En zo hebben we dat een aantal jaren al enkele keren gehad dat een ploeg bijvoorbeeld uit Gennep in Horst een brand blust. In Leunen werd een fictieve 112-melding gedaan bij de scouting. Zo zag ook de nieuwe postcommandant Ron Baltussen die het stokje van Ad Verhagen overneemt. Het is geweldig, zeg maar, voor mij. Ik ben 1 oktober 20 jaar in brandweerdienst en ik ben mijn carrière in Venray begonnen als vrijwilliger. Daarna ben ik beroepsbrandweerman in Nijmegen geworden en uiteindelijk is het super mooi dat je de kans krijgt en pakt om beroepsmatig postcommandant voor je eigen dorp te worden. Dus dat vind ik fantastisch. En de toekomst van de brandweer, hoe ziet die eruit? Ja, de toekomst van de brandweer ziet er als volgt uit. Wij willen brandweer Venray toekomstbestendig maken. Want de wereld om ons heen die gaat super snel. We hebben een groep aan brandweervrijwilligers. Waar mensen zeg maar, van jong tot al wat ouder. Nou, en wij willen gaan kijken van hoe gaan wij nou dat brandweerkorps toekomstbestendig maken. En dat is een van de taken waar ik mij de komende tijd mee ga bemoeien. En waar komt de huisvesting van de brandweer? Ja, de huisvesting van de nieuwe brandweerkazerne in Venray die is gepland op het terrein van de oude melkfabriek. Net hier bij het viaduct bij Leunen. En daar gaan wij de komende jaren, wordt er een nieuwe brandweerkazerne gebouwd die aan de modernste eisen voldoet die er voor een brandweerkazerne anno 2024 verwacht mag worden.